sporthal De Schans op Ruiver heeft dinsdagmorgen een poeierbrief gekregen. De hulpdiensten noemen geen risico en het zekere voor het onzekere. Brandweer werden ingeschakeld om de poeierbrief veilig te stellen. De sporthal op Ruiver was intussen gewoon in gebruik. Wel werd een showklas met kinderen teruggestuurd op het moment dat de brandweer naar binnen wil gaan. Maar daar hebben ze wel hun reden voor, Lars. Omdraaien, we gaan terug. De brief lag in een aparte ruimte, dus de sporthal hoefde niet ontruimd te worden. Om niet verder in contact te komen met de brief droeg de brandweer speciale logdichte pakken. De brief werd middels een glazen pot afgezekerd en naar buiten gebracht. In Amerika zijn de afgelopen jaren poeierbrieven gevonden met een gevaarlijk miltvuurbacterie. In Nederland zijn ook dukker poeierbrieven gevonden, maar toen was er niet sprake van een gevaarlijke stof. De politie onderzoekt nog of het in dit geval wel om een gevaarlijke stof gaat of dat het loze alarm was.